mijn ambities om raadslid te zijn is vooral om te bouwen aan de gemeente Molenlanden. Te zorgen dat processen in gang worden gezet en dat we zoveel mogelijk realiseren voor onze inwoners. Dus bouwen aan een gemeente. En het mooie is om ook echt onderwerpen op de kaart te zetten, zoals woningbouw. Dat is heel hard nodig. Voor onze starters, voor onze senioren. Er moet gebouwd worden. Tiny houses. Ik weet nog dat we dat onderwerp bij de verkiezingen beloofd hebben. We hebben samen met Progressief Molenlanden een avond georganiseerd in Goudriaan. Geweldige avond. Toen werd mij ook gevraagd, geen woorden, maar daden. Nou, die daad heb ik opgepakt. We hebben een mooi initiatief voorstel gemaakt. Bouwen. Daar is nog veel werk voor te verzetten. De gemeente Molenlanden die zou ik als willen omschrijven als een grote plattelandsgemeente. De naam zegt het al. Vele molens in ons gebied. Het goed heb 39 stuks. Ja, daar moeten we zuinig op zijn. Belangrijk ook dat we niet dat platteland ook echt op de eerste plaats zeggen. Het open gebied, onze veehouders, die moeten wat ons betreft ook de komende 50 jaar zonder problemen vooruit kunnen. En dat vraagt om beleid. Daar staat gelukkig onze gemeenschap ook open voor. Hoe omschrijf je nu onze inwoners? Ja, die zijn heel open, transparant. Ze zijn heel ver gekomen door te polderen. Dat kenmerkt ook ons gebied. Onze plattelandsgemeente. Daar moeten we het voor opnemen.